wel veel na over wat ik nu aan het doen ben en waarom ik het nu aan het doen ben natuurlijk. De eerste reden, ik vind het leuk om te doen. Ik denk dat ik ooit wel kan gaan winnen. En met dat in mijn achterhoofd motiveert me gewoon om er veel voor te laten en alles voor te doen. En als je gewoon op die manier alles lekker rijdt en goed doet en met heel veel controle, dan echt heel snel door de bochten gaat. Dat is gewoon een heel fijn gevoel. En echt die snelheid die je ervaart, echt die topsnelheid, vind ik toch wel het mooiste. En dan gewoon met heel veel controle, dat hoop je toch altijd weer terug te vinden en naar op zoek te gaan. Als ik soms ook heel hard rijd, dan hoor ik ook gewoon zoveel ijs en dan hoor ik mijn schaatsen naar buiten gaan. En dan schrik ik gewoon soms van het harde geluid wat mijn ijzer zou maken om het ijs te breken. En dan denk ik van, ja, dit is gewoon zo'n vet gevoel. En dan vlieg je zo mooi die bocht door. En als je hem op die manier gewoon heel strak houdt, dan ervaar je die snelheid echt heel goed. Ik denk dat het lang duurde voordat ik alles een beetje op zijn plek had, technisch ook en mentaal. En dat duurde gewoon lang en ik heb ook mijn enkel gebroken natuurlijk. Als het er maar uiteindelijk is. Die laatste stappen zijn zeker heel lastig en daar moet je ook niet te makkelijk over denken. Alleen, ja, als ik voor mezelf het idee had dat het niet meer lukte, dan zat ik hier niet. En wat ik daar zelf voor moet doen, je hebt gewoon best wel veel mobiliteit nodig, dus daar ben ik voor mezelf mee bezig. En gewoon veel oefenen, dat je goed in die houding kan blijven zitten. Zeker als je ook wat meer massa hebt, is natuurlijk extra belangrijk. Als ik gewoon terugdenk, denk ik gewoon aan dat ik een leuke tijd heb gehad. Want ja, het moet allemaal wel leuk zijn, ook met elkaar, met het team. En dat geeft me dan wel energie. Ook als ik naar andere seizoenen denk, dan denk ik daar gewoon op een... dan kijk ik daar gewoon leuk op terug. En ik vind dat erg belangrijk. Ik denk van, die was echt een leuke winter. Ik ken inderdaad al heel lang. Ja, het is gewoon leuk dat je elkaar gewoon goed kent en veel voor elkaar over hebt. En veel voor elkaar kan laten en het mooi ook samen kan doen. Samen een beetje die stappen kan maken en dat ook met elkaar beleeft. Ik denk dat dat wel belangrijk is. Als je nu op dit moment in deze periode van je leven er geen liefhebber van bent, dan moet je wat anders doen.